Kletsko? Heel mooi, Noah. Ik ben gek op Christ. Zo, kijk nog even de kerstjes van. Gezellig, hè, Kletsko? Maar zo is dat nou wat waar, Noah? Zo volle kerstjes. Ik ben een beetje bang voor vuur. Ja, misschien is wel gelijk. De gedien matten natuurlijk ik niet in de brand leren. Ik dacht ze wel uit. Liep, liep. Nee, vraag. Hé, een nieuwe vraag. Hallo Noah, Top is hier op basisschool de Hoeksteen in Jereveen. Dit is groep 3 en ik ben juf Sietske. En wij zitten hier heel gezellig bij het vuur. Want daar hebben we het tour. Ja, en dit vuur, dat haakt mij indruk op een knop uit. Maar hoe zit dat met echt vuur? Uw vraag is... Hoe maakt vuur blussen? Noah, kun je eens helpen? Hoe maakt vuur blussen? Dat is een spannende vraag. Kletsko, filmpjes. Wat is dit voor vleentuig? In Amerika en Australië is het soms zo warm dat hier een stuk bos in de brand vliegen. Dat is vanzelfs een heel soort vuur voor de brandweer om te blussen. Maar daar hebben ze iets toeks op bedacht. Speciale blusvleentuigen. Zo'n vleentuig en het eerst van 6000 liter water uit een mar of een zee en dan vleent het naar de brand. En hop, blussen maar. Oh, er is wat. Snel achterover. Hey, nou, waar sta je? Het is er aan de hand. Er is een auto in de brand. Ik zie gelukkig net hier maar in, maar het wel in blussen. Volgens mij is het uit, of net? Ja, dat klopt. Het vuur is uit. De klus is geklaard. Maar wat is er hier eigenlijk? Ik kom hier voor een witwatvraag. Een witwatvraag. En wat voor vraag is dat? Hoe mas vuur blussen? Nou, dan kan ik die van alles over vertellen. Maar dan mag je mooi eens mooi gaan. Was dat wel? Ja. Nou, kom er maar uit. Dank u wel. Alsjeblieft. Nou, voordat ik die wat uit kan lezen, mag je eerst even een goede kleren hoor. Wow. Lekker warm. Wat moet je nou doen als het dus bruin is? Nou, wat heel belangrijk is als je thuis brand hebt, is dat je een vluchtroute hebt. Dus dan moet je eigenlijk weten waar je naar buiten mag als de brand is. Wat ook heel belangrijk is, dat je thuis rookmelders hebt. En dat is zo'n apparaat. En als er een reuk in huis is, begint dat ding heel hard te piepen. Oh ja. Zo, dat klinkt zo. Nou, en die reukmelder die waarschuwt hij dus als de brand in huis is en dan kun je op tijd het huis ontvluchten. Dus dat is heel belangrijk. Nou, als dan denkt ik wil toch zelf blussen, dan kiest het beste een schoenblusser broeken. En dat is deze. Zullen we die een keer proberen? Ja. Nou, dan geven we dat aan. Kom maar mooi. Nou, als je nou thuis een lietsbrandje hebt, bijvoorbeeld in een prullenbak, die kun je zelf heel goed blussen, maar zo'n schoonblusser. En dan kunnen we wel een proberen, als je het leuk vindt. Ja. Ja? Dan geven we het wel. Zo, nou hij is uit. Wow, dat ging snel.
Ja, dat is hartstikke mooi zo'n schoenblusser. Maar zo'n licht brandje kiest die heel goed broeken. Maar hoe werkt dat? Nou, er zit water in en er zit een beetje skomtrug in en dat is gewoon heel koud. En daarmee kiest de bron heel snel alcohol in. Maar hast je thuis zelf wel zo'n schoenblusser? Weet ik eigenlijk net. Ik zou het maar eens even checken wat ik daar heb, want het is wel heel belangrijk dat je thuis zo'n blusser hebt. Oh, als ik thuis kom, zal ik het meteen even checken. Hey Wouter, Hey, hoi Noah. we is lekker om het fikkie stoken. Ja, mooi is dit, hè? Oh, waar sto ik even? Oh nee, daar hou ik net zo van. Oh, maar ik ben altijd heel voorzichtig. Ja, er gebeurt niks. Tijd voor een visje. Was het mijn geheimke witte? Dat geheim, dat weet genien. Dus mast het toch net hier vertellen als dat was. Vind ik die gemeen. Dus vertel het on genien. Fikkie stoken, ik ben gek op fikkie stoken. Vlammen, vlammen, vuur, fikkie stoken. Stoer. Fikkie mooi wat oude kranten, mooi wat toekjes en wat hout. Ik ben altijd heel voorzichtig, dus dan gaat er nooit wat fout. Hey, zullen wij te jaren stout? Fikkie stoken, wij te jaren fikkie stoken. Vlammen, vlammen, vuur, fikkie stoken. Stoer. Wil ik lekker fikkie stoken, hel ik mijn grote broer. Of loets maar siep dat die erbij bloot. Komt het goed, maar al dat vuur. Is het een veilig avontuur? Dan gaan wij fikkie stoken, wij te jaren fikkie stoken. Vlammen, vlammen, vuur. En nog correct zo stoer. Lekker warm. Ja, wel stoer, hè? Stel dat je thuis brand in de keuken, bijvoorbeeld de pannen die te lang op het vuur staan heeft, waar de vlammen in zitten, die moest natuurlijk nooit blussen met water. Maar waarom kun je die pannen met mijn water blussen? Dat is heel gevaarlijk. Marco, let maar zien. Wow. Heftig, hè? Ja. Als dan het beste dwank is als eerste het gas uit dwan en de afzoegkap met uit. En dan pak je een deksel wat bij de pannen hebt en dat skoost erop. Van die ouw. Zo. Dus er verder niks meer aan, mooi steen letten, net met de pannen erin gaan. Dan gaat de bron vanzelf uit. Goeie tip. Een vlam had om te branden lucht nodig. Zonder lucht kan niks branden. Door de deksel kan er geen lucht meer bij het vuur in de pannen komen en zo gaat het vuur uit. Het kom uit de schoenblusser doet hetzelfde. Door het schoen kan er geen lucht meer bij het flanken komen. Proefkes mooi. Hoi, in dit proefje gebeurt er iets geks met water en een kistje. Dat is nodig. Een kan met water, een glas, een badje, vaccinelachje en lucifers. Eerst zag ik wat water in een badje. Dan zet ik het vaccinelachje in het midden. Dan stek ik hem aan. En dan zet ik het glas erop. En dan goed opletten. Zeg je wat er gebeurt? Het kistje het uit en het water kroept omheen. Lijkt het wel een Google-truc. Maar wat gebeurt er nou? Zeg, het vlamke heeft lucht nodig om te branden.
Maar de lucht onder het glas rekt het toch op. En dus jut het vlamke uit. Nou, dit weet er. En voorzichtig hè, mijn vuur. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime and jingle bell. Tadaa! Ik ga met die voen en een rookmelder. Maar die moet dus hard nog even ophingen. Ga je met u zikkie?